plain, ordinary, wishful dreaming. De Amerikaanse popmuzikant Frank Zappa noemde hem ooit de Paul McCartney van de klassieke muziek. Maar net als de ex-Beatle is ook Edo de Waard inmiddels een dagje ouder. Met een verbazingwekkende openhartigheid kijkt hij terug op zijn lange en uiterst succesvolle carrière. Leon Giese en Marcel Prins kijken met hem mee in de film Edo. Als je begint denk je ook, wat zal ik worden? Word ik Karajan? Word ik Mengelberg? Word ik Toscanini? Dat zijn dan niet erg bescheiden namen die je dan allemaal denkt, hè, in je vroege 20e jaren. Toen ik op mijn 23e die prijs won in New York. Ik heb laatst nog eens een stukje gezien. Toen was ik zo oud. Dat was bij de radiodirigentencursus. En dan mocht ik dan in de finale... dirigeerde ik de laatste 2 delen van de 5e van Beethoven. En dan kijk ik naar mezelf. Toen had ik echt iets, dat heb ik 10 jaar geleden gezien. Wat is er met me gebeurd? Wat is er gebeurd dat ik dat niet meer heb? Dat ongelofelijke elan, dat ongelofelijke gevoel van... jongens, zo moet het en niet anders. En daar gaat een orkest onvoorwaardelijk aan mee. Dan kom je zo in je 30e jaren en dan heb je dus die eerste golf is voorbij... Van die enorme energie van eindelijk mag ik dit doen. Dat heb ik al jaren gewild. En nou doe ik dit en dat. En nou willen zij me daar en ik mag daar dirigeren en dat. En nog een keer in heel Londen en in Wenen en in New York. Nou, dan ga je de 2e keer of de 3e keer. En dan wordt het moeilijk. Dan wordt het moeilijk om dat vast te houden. En dan moet er dus iets in de plaats komen voor dat geweldige elan en die ambitie ook. En dan moet je dus op een gegeven moment voor jezelf zeggen... ja, ik ben geen Karajan geworden. En ik ben geen Giulini. En ik ben geen Mengelberg. En ik ben geen Carlos Kleiber. En wat ben ik dan wel? Ja, je bent Edo de Waard. Maar wat is dat dan? Ja, dat weet ik niet. Ik hoorde ooit een Bruckner 7 over de radio. En ik zat in de auto, jaren geleden. En ik vond het fantastisch. Ik had net een jaar eerder die Bruckner gedaan. En ik dacht, ik zou buitengewoon trots zijn als ik dat was. Ik was het niet. Het was Scholti met de Chicago Symfonie en een live van de Proms in Londen. Maar dat was zo opliftend. En ik wist na een tijdje dat ik het niet was... omdat hij bepaalde dingen deed in tempo's die ik niet doe. Dus ik wist, ja, dit is te snel, dit is te langzaam, dat doe ik zo niet. Dus dat ben ik niet. Maar het was buitengewoon inspirerend. Dat je dus kan horen, dat je een beeld van de partituur krijgt... wat niet eendimensionaal, waf, dit is het. Maar waar je dus in kunt kijken, alsof je zo'n doos die je vroeger maakte, zo'n kijkdoos, weet je wel. Nou, je hebt een plaatje of je hebt die kijkdoos en dan keek je in die doos en dan zag je een boompje en dan stond daar verderop. Nou, zo is de muziek ook.
met de ene orkest klikt het beter dan met het andere orkest. Een orkest wat vriendelijk is en wat graag wil spelen, wat zich geeft, dat tilt je over je eigen nervositeit, je gevoel van ben ik wel goed genoeg. Dat is meteen over. Ja, dan komt er meteen het beste uit je. En daar zit een les in natuurlijk ook voor mij ten opzichte van orkesten. Dat je dat gewoon stimuleren en proberen vriendelijk te zijn. En niet meteen op alle slakken zout te leggen. En niet meteen, dat is natuurlijk belangrijk. Dat is een heel belangrijk facet van het werk. Ik denk dat een orkest is samengesteld uit een aantal artiesten en kunstenaars. En een aantal werkers, net zoals in het gewone leven. Het is net in een elftal. Als je Johan Cruijff wil laten schitteren in een elftal, moet hij de bal hebben. Nou, die kan hij niet elke keer zelf gaan halen van achteren. Dus er zijn een heleboel mensen die niet schitteren. Want die koppen die bal niet in het goal en die maken niet dat fantastische hakje en dan eventjes boem, boem. Het gaat er maar om hoeveel liefde en hoeveel inzet je dan daar toch weer voor inzet. Ook al zit je al 25 jaar in het orkest en speel je die vijfde van Beethoven voor de 330ste keer, is het toch belangrijk dat niet alleen als de dirigent ervoor staat die je motiveert, maar zelf toch ook in jezelf een zekere motivatie vindt om daar weer met volle liefde en interesse aan te gaan werken. En iemand die dat kan, die is voor mij altijd een artiest. Maakt niet uit waar die zit. Als hij een klapje op de triangel geeft, wat ook een verschrikkelijk mooi verschil kan maken. Als de een doet ping en de ander gooit tang. Ja, dat maakt uit. Het maakt wat uit. Het is misschien voor met een naakte oor slecht te horen en voor de leek helemaal niet. Maar het maakt net dat verschil dat als je naar die man kijkt op dat moment, je ziet hem ping. Ja, toch, dan denk je, ja, wat klinkt dat mooi. En zo is het. Die is dan op dat moment is die man voor mij even een kunstenaar, ja. Zullen we vragen of zo wat? Ja, misschien. Zou je iets kunnen draaien? Iets een beetje die kant op? Ja, goed. Een beetje meer naar het westen. Ja. Graag, bedankt. Moeilijk instrument. Gezwoegd. Ja. Dat is wel altijd belangrijk. Ja. Ja, het is een hele belangrijke plaats in het orkest. En er zijn er maar zo weinig, hè? Ja, Elk orkest heeft er maar één. Toch met veel opnames. En... Ja. Dit is Versnij. Haar vader was eerst hoorn in het orkest, heel veel jaar. Ja, ga je gang.
Ik vind het belangrijker dat je iemand krijgt die in zo'n ensemble past, die wat toevoegt als figuur ook, als mens. En dat zie je natuurlijk meteen op het moment dat iemand opkomt lopen en gaat staan. Dan zie je al aan zijn ogen en hoe hij het instrument vasthoudt, is dat iemand die van... Oh god, of is dat iemand... Of is het een capsonesleier? Of is het... En dat krijg je in die 15, 20 minuten dat iemand speelt. Ik geloof dat ik kan zeggen dat ik misschien in mijn leven... Nou, ik heb honderden, zo niet een paar duizend audities gedaan in die 35 jaar, maar vele honderden in ieder geval. En dat ik misschien 1 of 2 keer een vergissing heb gemaakt. Dat ik dacht, ook voor mezelf, dat ik dacht dat iemand het wel was, die bleek het niet te zijn. En dat iemand zich ontpopte later als een etter en een kankeraar en een freewheeler. Die alleen maar een beetje mee staat te peddelen en verder niks inbrengt. En voor mij is het heel belangrijk. Ik heb liever iemand die iets minder goed speelt, die er heel erg bij betrokken is en die muzikale intelligentie heeft. En dat is dat je weet met wie heb ik het samen, waarom, hoe zit dat? En ik hoor om me heen dit, ja, dat moeten we even opletten. Ja, die hobo moet... Of iemand die alleen maar zalig in zijn eigen wereld heel mooi speelt, maar eigenlijk nooit met de groep meedoet. Je moet de muziek die je doet, moet je recht doen. We dienen toch die dode mannen die muziek hebben geschreven. Die hebben dat achtergelaten. Nou, wij moeten zorgen dat dat zo goed mogelijk gespeeld wordt. En dat wij met onze vermogens die we hebben, die man niet kennende en alleen maar wat brieven hebben gelezen en wat verhalen over hem hebben gehoord, toch in die man zijn huid kunnen kruipen en die muziek zo kunnen spelen zoals wij denken dat hij het bedoeld heeft. Nou, en dan zie je dus dat kan enorm verschillen. De een die doet het zo, die doet veel vlugger, veel droger, veel harder, veel korter, veel lichter, veel dikker. Ik vind het ook, als ik het nu terug hoor, heel erg ver weg klinken eigenlijk. Ja, dat zeker niet net. sterker dan het zou moeten. Nee. Maar dat is al een ruim mezzo forte. Ja. Ik nog steeds denk dat dit de juiste is en dit de drukfout. Nee, ik denk het niet. Ik denk dat dit goed is. Dat hij dat echt zo bedoelt ook. Omdat dan kan je dus die diminuendo's maken. Maar wat je zou kunnen doen is die dan, dus een beetje crescendo. Ik vind het... Hier begint het eigenlijk echt, hè? Maar je zou een heel klein beetje crescendo kunnen maken. Nu is dit te bleek, vind ik ook. Ja. En dan moet het daar nog een beetje doorzetten. Ja, oké, let's go back a little bit and listen once more.
dat niet doen. Dat echt. Je moet ze proberen zo lang mogelijk alleen. Even. Ik kwam daar in New York bij Bernstein en dat was een zigeuner. Die had helemaal geen verhaal met speelcultuur. Dat was daar helemaal, die had het over de prachtige klank van de New York Philharmonic. Ik vond het klonk als een oude trompet met een harde emmer. Het was keihard en scherp en snoei, wreed van klank. Hij vond het prachtig, die klank. Nog nooit. Dat begreep ik ook helemaal niet, met mijn onschuld. Maar wat heel bijzonder was aan die man, hij deed de ene avond deed hij, de ene week deed hij Mahler 7, dat was fantastisch. En de volgende week deed hij een Brahms-symfonie. En dat was het ergste wat ik ooit had gehoord. Het was zo slecht, vond ik. Het was zo uit elkaar getrokken, zo sentimenteel, zo hier een rubato, daar wat vlugger. Dat is helemaal zo moet Brahms helemaal niet gespeeld worden, vind ik nog. Maar vond ik toen helemaal. Ik vond het onthutsend. Maar wat toch heel sterk eraan was, is dat die man stond daar 100% achter. Dus die ging daar tegenaan. Het was dus niet van, ik ga die zaak uit elkaar halen als een cynicus. En ik sta erbij te kijken en daar bloedt het dood. Het kadaver van Brahms ligt daar. Maar die man die had dus zwetend en weet ik veel. En dat was toch op zichzelf een enorm pleidooi voor, nee, ik vind dat het zo moet. En het liet me uiteindelijk koud, omdat mijn gevoel voor rechtvaardigheid en schoonheid, wat ik dan bij het Concertgebouworkest wat daar zo belangrijk was en is, dat werd heel erg geweld gedaan. Maar het was toch heel bijzonder en ik heb daar toch veel van geleerd van dit jaar. Let's do one more the same place, 48, okay? That space okay. Er zal best een de Waard sound zijn, of die mooi is of prettig, dat weet ik niet. Want ik ben niet iemand die... ik heb ook vroeger ontzettend veel grammofoonplaten gemaakt en het 2/3 ervan staat nog in cellofaan. Die heb ik nog nooit geluisterd en die zijn al 20 jaar oud. En als je het doet, dan is het gebeurd en dan gaan we door naar het volgende. No, I hope not. No. I don't know. I said it will come for you. Okay, yes. Brent, go sit down. Yeah. Yeah, okay, yes. For the TV, we should do something, you know. L'onore riempirvi la pancia. And you turn to me and go, no. Yeah. Yeah. And then the second one. I have to take acting lessons. L'onore riempirvi la pancia. Yeah. Oh, yes. L'onore riempirvi la pancia. Yeah. Big. Boom. No. And then I go, no. I only conduct here. And then? Riempirvi la pancia? No. Pof. L'onore rimettervi Okay. uno Yeah, okay, we'll practice this. My favorite. Okay, let's do it so I understand what it is, what the hell you want. So the first time I say yes... You always say yes.
Always say yes. You wish. No. Oké, even die triller. 3 voor 15. 3 voor 15 graag. The first one. And 8. And. Può l'onore riempirvi la pancia. Yes. You do it. Riempirvi la pancia. Once or twice? How many times do you want? Okay, yes. No. Può l'onore mettervi uno stinco. No. Né un piede, né un dito, né un capello. No. Let's do that again. This is a beautiful piece. Boom. L'onor non è chirurgo. E dunque, una parola. Che c'è in questa parola? Ja, Weer diminuendo en niet. Ja. Jongens, wees nou niet zo. Jakka, tikka, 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 daar staat het puntje op. Jakka, tikka, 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 tik. Of hij moet erop staan, hè? Dus dat we daar niet. Oké, let's do that once more. Ik groeide op met muziek als een deel van het leven. Zo, je eet brood en je drinkt water en je luistert naar muziek. Ik hou heel erg veel van zingen. Mijn vader was een zanger. En zat in het koor bij de Nederlandse opera zijn hele leven. En ja, daar heb ik me eerst enorm tegen verzet. En dus die zong dan altijd en moest je dit doen. Ik weet nog dat iemand een keer binnenriep. Ik hield ontzettend van voetballen op straat. En toen ik jong was, toen stonden er 2 auto's op straat. Dus wij speelden putvoetbal. Hè, met een tennisbal. En dan moest je tegen de put schoppen en dan had je gewonnen. En dat waren niet van die putten waar de ballen in verdwenen. Maar ik vond het heerlijk op straat spelen. En dan moest ik binnenkomen. Dan riep hij me op een zondagmiddag. Moest ik de Matthäus Passion. Dat is de hele Matthäus Passion. Was ik 8 of 9. En dan hij maar vertellen wat het allemaal was. En later heb ik me natuurlijk beseft wat een geweldig iets dat is. Dat je vader dat doet met je. Maar ik vond het toen maar heel vervelend hoor. Ik was 29 geloof ik. Werd ik uitgenodigd om mijn eerste opera te komen dirigeren. En toen was ik meteen verkocht. Helemaal verkocht. Ik vond het zo leuk. En het hele sfeer van het theater. De manier waarop je samenwerkt. Tekst! Mein Herr und König, lass dir melden, die berief den kühnen Helden am Streit erführen. Darf ich nicht. Was, mein Gott? 1, 2, 3 en hilf Gott! Wait, one thing, you don't need to all turn back to the conductor here. You are talking to yourselves. You are going back. Save yourself the turn. Except the people over there. You see what I mean? Leo, you don't have to turn back to the dirigent here. The people here. That you are shocked by what he's saying to you. That you cannot go to war with him. So you are talking. What is he talking about? Yeah. So it's in. Ik heb altijd gezegd, ik ben in geen één discipline zo hard nodig als bij opera. Je hebt dus echt een functie als dirigent. Terwijl als je voor een heel goed symfonieorkest staat, heb je ook wel een functie. Maar die is toch wat minder dan bij de opera, waar echt mensen op je vertrouwen. Dat je dus het koor en de zangers op het toneel kunnen lang niet altijd het orkest goed horen en vice versa. En zijn dus zeer afhankelijk van jouw manier van coördineren van die twee. En het communiceren met mensen die helemaal achterop en mensen die vlak voor je neus in de bak zitten.
Spier des Reiches Haupt muss es geziehen, soll Spiel der Schmach ein Ende zersinnen. Als Kampfespreis gewann ich Frieden auf Neujahr. Ik moet je eerlijk zeggen dat ik zo'n opera vrij abstract doe. Er komt een heel frapperend stukje op een gegeven moment. En dan wordt er gezongen voor het Duitse land, het Duitse zwaard. Dat moet altijd, nou, onze Oosterburen zijn daar gek op. Mooi uniform met veel dingen, zwaarden en toestanden. Nou, daar heeft Wagner een enorm heroïsch stukje muziek bij geschreven. Daar sta ik echt niet te denken, ja, voor het Duitse Rijk, het Duitse zwaard. Maar ik ben gegrepen hoe goed die muziek in elkaar zit en hoe die erin slaagt om zoiets, wat eigenlijk heel kwalijk is, zo goed in muziek neer te zetten. Relax. You all turn from this direction in this way, no, the other way. Yeah? Yeah. To the front. To the front. So it shouldn't be too, it should connect with the spear. The fist should connect with the spear. Yeah? The fist should be near the spear. The fist should be near the stick. Yeah, exactly. Yeah. And the stick is going up and the head is going up. Yeah. You're all singing up there, yeah? Up. So we need to find the right moment for that to happen musically. Right? And then you turn, but you can be in front here, yeah, or whatever. Yeah. It should be. De regie van Pierre was niet uit de emotie en de energie van het stuk. Het was dus gewoon een soort choreografie gemaakt op die muziek. Wat er uiteindelijk, als het eenmaal gebeurt, heel mooi uitziet. Maar vreselijk is om in te studeren. Het zijn net toonladders. Als je, het is voor een instrumentalist de hele dag. En als je dus met een orkest toonladders zou gaan studeren, wat nooit gebeurt, dan heb je oproer. Dan moet je dus voor je leven vrezen. So maybe we have something like that. 11 maart wordt bekendgemaakt dat ik ophoud bij de opera. Het productieproces van een opera duurt zo lang. Je bent zoveel weken bezig en als je het echt goed wil doen, dan moet je dus in die weken, de regierepetities, moet je aanwezig zijn. Dan is er geen orkest, dan zit je alleen met piano en zangers en de regisseur. Dat zijn de repetities van de regisseur, daar ben jij alleen maar om het muzikaal op de rails te houden. Nou, er zijn weinig regisseurs in deze wereld waar ik heel graag mee werk. En goed, er komt er misschien 1 keer per jaar iemand langs, of 1 keer in de 2 jaar, waarmee je echt... En zelfs dan heb ik nog een hekel om een hele ochtend te zitten en 3 keer 3 minuten te dirigeren in 3 uur. Oké, nog een keer. No, you have to be. Sorry, you have to be ready. Yeah. So you have to make your arrangements. Ja, dan denk ik, ik kan best wat beters doen met mijn tijd. Ik kan goed boek lezen, ik kan buiten lopen, ik kan met mijn dochter spelen. Dat eigenlijk als eerste. En met mijn vrouw gaan wandelen op de dijk waar we wonen. En ik zie gewoon met de beperkte tijd die me rest... En misschien zijn het nog 30 jaar, maar dat weet ik niet. Als je 60 bent, kan je er niet van uitgaan dat je je werk nog 30 jaar heerlijk kunt doen. God help me, ik wil ook niet 30 jaar. Ik wil niet als ik 90 ben nog als een halfblinde, dove kreupelen het podium op. Mijn leven is zo veranderd tussen de tijd dat we in gesprek raakten en het contract getekend werd en nu. Ik kende Rebecca niet. Ik had geen kind. Ja, ik heb een grote dochter en een grote zoon, maar geen klein kind wat me nodig heeft. Ik leefde met iemand anders die zong en die ik nooit zag. Dus ik was heel veel alleen. Dus ik dacht, nou, god, het lijkt me een prachtige baan. De opera.
Yeah, Mama, how old are you today? Can you tell them? Zal papa even de cake pakken? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olivia. Happy birthday to you. Yay! Dit heet Éclair sur l'eau de la. Dat is het laatste grote orkestwerk van Messiaen, een Franse componist. En het is in... even kijken hoor. Het is in 1992 is het in première gegaan. Dus, en vrij kort daarna is hij overleden. En dit is... ik denk dat het het moeilijkste stuk is wat ik ooit heb moeten leren. Mogen leren, moeten leren. Er is één deel, daar begrijp ik gewoon niet hoe het moet. Het is dit deel. Voor 10 fluiten, 8 klarinetten en dan nog 2 slagwerkers. Triangel en een klein bekken, wat alleen maar een lang een soort achtergrondje neerlegt. Maar die mensen, het deeltje duurt maar 2 minuten en 40 seconden. Maar iedereen speelt iets anders. Maar er staan geen maatstrepen in. Dus er is geen... Iedereen heeft ook een ander tempo. Modéré, bien modéré, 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 un peu vif, vif, un peu lent, presque vif. En ik geef dus het begin. En dan gaat het 2 minuten 40 door. En dan moeten we toch redelijk gelijk eindigen. Hoe we dat in godsnaam voor elkaar moeten krijgen, want er staan er allemaal pijltjes in. Maar als je één iemand een pijltje geeft, dus een inzet als het ware, dan moeten die anderen ook weten dat je daar een inzet geeft. En dat niet zij, die moeten dus gewoon doorspelen en toch mij die beweging zien maken. En ik ben er niet achter hoe ik dat nou op moet lossen precies. Ik vraag me dus af wat hij zich daarbij voorgesteld heeft. En dat is dus een van die dingen die je moet proberen te begrijpen als dirigent. Wat wilde hij nou? Hij was bezeten van vogels. En hij heeft hier bladzijden vol voorin in de eerste partituur staan bladzijden vol uitleg van wat voor vogels het allemaal zijn. Er een uit Venezuela en uit hier in het begin Kenia, Zuid-Afrika, Kenia, Griekenland. Hij zegt dus ook allemaal waar ze vandaan komen. Nou, ik ben geen ornitholoog, dus het zegt mij ook verder
Behalve een mus en een spreeuw en natuurlijk onze onvolprezen nachtegaal. En ik denk dus dat hij gewoon een soort gek geworden volière wil hebben. Maar hij verwart het dus door die pijltjes erbij te zetten. Bijvoorbeeld hier staan 2 pijltjes en als ik nou met Timmermans oog erover, dan staat er dus de 2 millimeter verschil. En waarom heeft hij er dan niet even een lijntje gezet? Want dan weet ik dus, nou het een is ervoor en het ander is erna. Als je die volière wil, doe het dan. Of geef mij een maat. En dat iedereen toch ergens weet van, nou ja, we hebben 30 vierkwartsmaten, maar ik speel wat langzamer. Je hebt dan toch dat stramien van dat ongeveer weten waar je bent. Wat ik niet wil gebeuren, waar ik dus bang voor ben, is dat iedereen klaar is en dat iemand wie een wat langzamer hartslag heeft nog een halve minuut door zit te vliedelen. Dus ik zal dus ook zeggen tegen ze, mocht dat gebeuren op het concert en je hoort langzamerhand dat iedereen klaar is, speel je laatste maten, spring naar je laatste maten. Als je er nog 20 hebt, niet spelen meer. Geen hond die het hoort. Maar dat is natuurlijk niet helemaal... Daar is mijn Nederlandse gevoel voor niet de zaak belazeren. En toch, als je krabt, dan wil ik ook die kleur nog zien. Dat... Maar, ja, ik hou niet van dat onbestemde. Dat ben ik niet helemaal. Toen ik vroeger met vakantie ging, dan wou ik ging met een vriend lopen in Luxemburg. En dan was ik zo doodongelukkig dat ik niet wist waar ik 's avonds zou slapen. En dus hadden we zo'n gidsje en dan moest ik dan weten van daar moeten we naartoe. Dat zit er toch nog, kennelijk toch nog een beetje in. En dus eigenlijk denk ik, ja, ik ben nu 60, moet ik... Misschien ooit eens... ik moet dit misschien niet meer zo vreselijk veel doen, want het maakt me niet zo happy. Nee. Maar goed, ik wou bewijzen dat ik het kon en ik hoop dat ik dat waarmaak. In elk orkest zijn mensen waar je makkelijker mee praat dan anderen. Onze eerste bassist van het Radio Philharmonisch is iemand die ken ik al mijn hele leven. En daar is het heel erg makkelijk mee die neemt ook het initiatief, die is zo niet bang. Die komt naar je toe en zegt, gaat het goed met je? Ja, en dan ziet hij dat zit ik niet lekker in mijn vel. En dat is heel erg ontroerend als dat gebeurt. En dat stelt mij in staat om over mijn schroom heen te komen. En toch zeggen, ja, oké, en dan... Nou, dat is een van... Maar ik wil ook niet altijd voor hemzelf altijd met hem praten. Want als ik dus altijd met hem sta te praten, dan zijn er toch in elk orkest, ook bij het Radio Philharmonisch, die zeggen, ja, hij staat weer met de dirigent te slijmen. En dat wil ik hem dan weer niet aandoen. Dus dat is een moeilijke weg die je volgt. En misschien ben ik daar extra gevoelig over, omdat ik zelf in het orkest heb gezeten en zo ontzettend goed weet hoe daarover gepraat wordt. Hoe ongelooflijk negatief een orkest daarin kan zijn. Het gaat het makkelijkste eigenlijk met het Radio Philharmonisch. Als ik daar de kantine in loop, kan ik gewoon aan een tafel gaan zitten en dat gaat bijna eigenlijk altijd goed. Maar het is toch eigenlijk altijd nog zo dat het stil wordt als je aankomt lopen naar zo'n tafel toe. En dan heb ik al iets van, oh god, waarom doe ik dit? En dan zei hij iets van... Nou, dat gebeurt zoals ik al zei bij het Radio Phil eigenlijk niet meer. We kennen elkaar nu zo goed, maar er blijft toch... En dat zit ook misschien in mij, dat zal best...
er blijft altijd toch een beetje afstand. En die is niet te overbruggen. En misschien moet die ook niet overbrugd worden. Het is mij niet gegeven om helemaal boy met de boys te zijn. Maar vast even een beetje die kant op. Hoe je het ook bekijkt, het is een eenzaam vak. In San Francisco was dat het ergste. Dan kwam ik thuis en dan moest ik 40 treden op. En dan zaten er alleen boven aan de trap 2 katjes zo naar me te kijken. Dat vond ik wel heerlijk. Dat was wel ontzettend leuk. Maar dan heb je werkelijk in bloed, zweet en tranen gedirigeerd. En er staan 2.500 mensen staan te juichen na afloop. Bla, bla, bla. En dan is het over. Het orkest is weg. En jij, nou, er komen nog 2 of 3 mensen langs. En dat is het. En dan loop je naar huis. En dan ga je naar huis. En dan is er niks. En dan val je in een gat. En dat is, heb ik altijd heel erg moeilijk gevonden. En een van de dingen nu in mijn leven, sinds 4 jaar met Rebecca, is natuurlijk geweldig dat je een partner hebt. En er is altijd iemand. En dat gat is weg, gewoon. Het is er niet meer. Ja, het is er wel, maar er ligt een hele dikke plaat staal overheen. Want dat gat gaat natuurlijk nooit over, echt. Maar die verlatenheid in dat vak is verschrikkelijk. Heb ik altijd als verschrikkelijk ervaren. Dat ik echt soms zat te janken thuis. Dat je echt gewoon, ja... denk, waarom doe ik dit in godsnaam? Ik vond San Francisco is een prachtige stad. En ik woonde altijd heel prettig. Ik woonde ook soms op plekken waar ik prachtig uitzicht had. Zo, ik zag de Golden Gate Bridge en de baai. En het leek net altijd alsof ik naar een postkaart en naar een aanzichtkaart keek. En je kon er niet in. Ik zag het wel, maar ik kon er niet in komen. Net zoals het is eendimensionaal, dicht. Het was niet dat je... Wat ik zo mooi vind aan Sydney is dat ik heb me altijd gevoeld, ik kan er gewoon instappen. Ik ben er. En Sydney is voor mij een soort spirituele vakantie. Ik vind dat ligt zo bijzonder hier op het water. Het is steeds anders. Het is helder. Misschien is het de zuidelijke halfrond wat anders is. Alles is andersom. De zon komt aan de andere kant op. We kijken dus niet zuidelijk naar de zon, maar noordelijk naar de zon. Ik voel me hier lichter. Als ze zeggen van, oh, no worries, mate. She'll be right, mate. Het is een beetje zoals in Italië van Domani. Hè? Het is een beetje datzelfde kijk op het leven. Van het is wel belangrijk dat je het goed doet, maar het is ook heel belangrijk dat we nog even op het terrasje kunnen zitten kletsen. En dat is zo niet mijn achtergrond. Mijn achtergrond is alles wat je doet moet iets opleveren. Niet in financiën, maar daar moet je van leren. Als je een boek leest, dan moet je er eigenlijk van leren. Dus stripboeken is eigenlijk slecht als je dat leest, want er gebeurt niks met je. Ergens moet er een cel weer geprikkeld worden. En je kan ook heel erg gelukkig zijn als misschien niet alles productief hoeft te zijn in die zin. Ik heb een keer een toespraakje tegen het orkest gehad en toen zei ik aan het eind plotseling, en ik weet het niet, I love you. Ik weet niet waar dat vandaan... Dat is voor mij iets onbegrijpelijk. Ik moet er niet aan denken dat ik in het Nederlands tegen een orkest zeg, ik hou van jullie. Dat krijg ik mijn strot niet uit. Terwijl ik echt heel erg veel van het Radio Philharmonisch Orkest hou. Meer dan van het Sydney Symphony. Dat orkest is me zo ontzettend na aan het hart. Dat is gewoon omdat het een andere taal is of de hele aanpak is anders. Het is allemaal wat makkelijker. Het is allemaal niet zo zwaar op de hand en niet zo van... I know. Yeah, but that's okay because he drinks that too. We like it. What does the bear say?
Here comes the bear. Stomping, stomping, a very scary bear. Stomping, stomping, was up in the air. Doe het. Wat deed hij? Alle lullabies en beentjes. Hoepla in de lucht. Yay! Beentjes in de lucht? Ken je beentjes in de lucht? Yay! Ik weet dat tot zij kwam, leefde ik altijd zo van, ja, ik moet vanavond heb ik concert, doodstil, ik moet even slapen, rustig, niks, dat en dat en dat. En nu vind ik mezelf dus op de middag van een groot concert 's avonds of een grote uitvoering met haar spelen en haar naar Amsterdam meenemen. Dingen waarvan ik altijd dacht van, dat kan helemaal niet. Dan kan ik mijn werk helemaal niet meer doen. En dan is het krankzinnig dat 's avonds het eigenlijk beter gaat dan met al dat gedoe en dat getuttel van daarvoor. En dat van me, ik moet dan... Hè, dat je denkt... Ze is ook toen ze nog wat kleiner was, ging ze vaak met Rebecca mee naar mijn kleedkamer en bleef daar dus, premières, was daar dus. En als in de pauze, dan las de jank of zo. En dan had ik dus vroeger altijd iets van, ik moet die pauze, dan moet ik rusten en dan moet ik me instellen op de volgende acte. Ja, daar heb je helemaal geen tijd voor. Dat was de meest directe confrontatie met wat een onzin dat eigenlijk was. Ja... Dat is totaal onzin. Het slaat nergens op, merk ik dus. Ja, dus ze heeft enorme invloed erop. Doordat ik denk dat ik beter zal musiceren als ik met haar nog even een half uurtje door de tuin heb gelopen en gelachen en een bal geschopt, dan dat ik al een half uur eerder daar in dit kamertje ga zitten en naar mijn navel te staren. En dat is wel bevrijdend eigenlijk, zoiets. Dat je denkt van, nou... Ja, misschien krijg ik toch mijn volle verstand nog wel eens. Dat blijven we hopen. Capsones, het is echt zo subliem. En nou, kijk, dat is het mooiste van de hele dag. Hé, Liv, wil je stokje? Wil je stokje? Hier. Hier. Ga maar dirigeren.